Dit is Nyunsu Phu Sranang. Vandaag hebben wij de volgende onderwerpen. We gaan onder geen enkele voorwaarde bauxiet exporteren, zegt president Siemens. Nieuwe raad van commissaris RVC, SLM stopt cargo vliegtuigproject. Nieuwe kans om belastingachterstand af te lossen. Rechter in Nederland buigt zich over mogelijk gesjoemel met hardhout uit Suriname. Uitspraak op 20 november. Waar is het bosfonds van 20 miljoen Amerikaanse dollar? Honderden geestelijken oneigenlijk op de betaalrol van Binnenlandse Zaken, BIZA. Financiering van klimaatactie is geen liefdadigheid, maar een kwestie van gedeelde verantwoordelijkheid. Aldus president Siemens. Uitgegeven terrein Aanmeerstijger Leonsberg wordt ingetrokken. Staatsolie tekent productiedelingscontracten. Volgende stap is offshore winning met partners. Jurawan. Ravenberg lapt alle regels en statuten aan zijn laars. Hugo Fernandes Mendes vraagt zich af, bestaat het Zeehof nog wel? DNA betuigt medeleven bij het heengaan van oud-president Venetiaan. Ruim 250 illegale goudzoekers bekogelen politie. Familie Venetiaan. Hij wenste geen staatsbegrafenis of uitvaart met staatseer. Directeur Veeteelt aangehouden. Comité Reparatie Slavernijverleden vraagt gesprek met koning Willem-Alexander over erkenning en herstel slavernijverleden. President Jennifer Siemens is zaterdag na haar terugkeer uit Brazilië ingegaan op het gesprek dat vicepresident Gregory Rusland gehad heeft met een delegatie van de Chinese multinational Chinalco. Op een vraag antwoordde het staatshoofd dat de regering niet in gesprek is met Chinalco. Omdat hij zei dat de mensen hadden gevraagd te praten en hij zou luisteren. En dat heeft hij denk ik gedaan. Chinalco heeft een gesprek gevraagd met de vicepresident en dat is gebeurd, verduidelijkte president Siemens. Volgens haar is er echter als regering bestaande uit de president, de vicepresident en de raad van ministers geen formeel gesprek met Chinalco gevoerd. We weigeren niet om met mensen te praten, we praten met iedereen, aldus het staatshoofd eraan toevoegend. We hebben gezegd, we gaan onder geen enkele voorwaarde bauxiet exporteren. De Surinaamse luchtvaartmaatschappij SLM ziet af van het plan om een eigen cargo-vliegtuig in te zetten. Het toestel dat zich in Tsjechië bevindt en al in SLM-kleuren was gespoten, is van de baan. Volgens bronnen heeft de nieuwe raad van commissarissen RVC het project onverwacht stopgezet, terwijl alle voorbereidingen al waren afgerond. De leaseovereenkomst was in juni ondertekend en de aflevering stond gepland voor 15 oktober 2025. Bronnen binnen de organisatie zeggen dat het personeel niet vooraf is geïnformeerd over het besluit. Het toestel stond klaar voor inzet en zou de vrachtcapaciteit van Suriname flink vergroten. De stopzetting kan de maatschappij zo'n 20 miljoen Amerikaanse dollar extra kosten, aldus een betrokkenen. Het cargo-toestel had de SLM volgens eerdere berekeningen tussen 100.000 en 500.000 Amerikaanse dollar per maand aan extra inkomsten kunnen opleveren. Als reden voor het stopzetten zou zijn aangevoerd dat luchthavenzanderij onvoldoende ruimte heeft voor het toestel, maar luchtvaartspecialisten betwisten dat argument. De nieuwe raad van commissarissen RVC van de SLM werd op 6 oktober 2025 geïnstalleerd en staat onder leiding van Marlon Telting, president-commissaris. De overige leden zijn Glenda Heikerk, Meredith Vitoli, dochter van vice-president Ronnie Brunswijk, Rildo Azeri en Henry Klas. De raad kreeg van de regering de opdracht om de luchtvaartmaatschappij financieel te stabiliseren en haar commerciële positie te versterken. De beslissing over het cargovliegtuig is inmiddels via Faisal Baren, voorzitter van de luchtvaartcommissie,
en Telting zelf aan president Jennifer Geerlings-Siemens gemeld. De luchtvaartsector reageert verrast op het besluit en wacht op een officiële toelichting van zowel de SLM-leiding als de regering. De Belastingdienst startte op 1 september 2025 een speciale regeling voor personen en bedrijven die nog belasting moeten betalen. Deze regeling loopt tot en met 31 december 2025 en geeft iedereen de kans om oude belastingschulden tot en met het jaar 2023 makkelijker af te lossen. De regeling geldt voor de inkomstenbelasting, loonbelasting, omzetbelasting, vermogensbelasting, huurwaardebelasting en casinobelasting. Er zijn wat voordelen voor deelnemers die meedoen aan de regeling. 1. Je betaalt geen rente over de inkomstenbelasting. 2. Je krijgt een lagere boete van 10% bij inkomsten- en casinobelasting. 3. Je betaalt bij loon, omzet, huurwaarde en vermogensbelasting. 4. Je mag de schuld afbetalen in maximaal 12 maandelijkse termijnen. Aanmelden kan bij de afdeling Bijzondere Invordering van de Belastingdienst. Stuur een verzoek met naam, vast nummer, belastingsoort en belastingjaren en contactgegevens. Adres van Sommelsdijkstraat 27, telefoon 476-709-520685. E-mail bijzondereinvordering@belastingdienst.sr. De regering ziet de regeling niet alleen als ondersteuning voor belastingplichtigen, maar ook als een maatregel om het staatsinkomen te verhogen, terwijl de staat een begrotingstekort van ongeveer 11,5 miljard Surinaamse dollar voor 2025 kent. Met deze saneringsregeling wil de Belastingdienst burgers en bedrijven helpen hun achterstanden in te lopen en tegelijk bijdragen aan de financiële stabilisering van het land. De rechtbank in Zwolle behandelt een zaak tegen THPS uit Hardenberg, verdacht van sjoemelen met documenten rond een lading 203 kubieke meter IP-hout uit Suriname. Het hout vertrok op 6 juli 2023 uit Paramaribo richting Rotterdam. Volgens het OM kloppen de papieren niet. In het logo van Stichting Bosbeheer en Bostoezicht, SBB, ontbreken letters, een handtekening komt niet overeen en de herkomst van het hout is onvoldoende te traceren. Opvallend is dat na schaven zou de partij zelfs meer hout bevatten dan ervoor. De NVWA onderzocht 2 van 193 zendingen, 2020 tot 2023, en noemt beide discutabel. Het OM stelt dat THPS onvoldoende due diligence deed, terwijl bij risico op illegale kap extra onderzoek verplicht is. De officier eist een boete van €50.000, waarvan €20.000 voorwaardelijk, en afroming van €56.000 aan vermoedelijke criminele winst. THPS, dat ook een naamloze vennootschap met dezelfde naam in Suriname heeft, ontkent fraude. Volgens de raadsvrouw lijkt het SBB-stuk vervalst, maar zou het in haast door een welwillende SBB-medewerker zijn opgesteld. Afwijkende maten en volumes wijt de verdediging aan administratieve slordigheden en strenge controles. De ondernemer zegt dat alles goed is gegaan. De rechtbank doet op 20 november uitspraak. President Jennifer Geerlings-Siemens kondigde in 2025 aan dat Suriname via een samenwerking met de Rainforest Trust $20 miljoen zou krijgen om bossen te beschermen. Het geld moest helpen om 90% van het bos blijvend te behouden. Maanden later is nog steeds onduidelijk of Suriname het geld echt heeft ontvangen. Het bedrag komt niet voor in de staatsbegroting of rapporten van de ministeries van Ruimtelijke Ordening en Milieu, ROM en Financiën. Bronnen zeggen dat het geld mogelijk nooit naar Suriname is overgemaakt, maar in het buitenland wordt beheerd. Mogelijk waren er voorwaarden over goed bestuur en transparantie.
Voormalig klimaatafgezant John Kuchalk speelde een centrale rol in de onderhandelingen. Hij presenteerde de deal als een groot succes. Maar er zijn vragen over wat er met de beschikbare middelen is gebeurd. Er is nog geen bewijs van een officieel Permanent Forest Protection Fund. Ministers zouden verdeeld zijn over wie het beheer moet voeren. Zonder duidelijk financieel verslag of audit blijft de vraag: heeft Suriname het geld gekregen en waar is het gebleven? De zaak toont opnieuw het gebrek aan openheid in Surinames klimaatfinanciering. Als president Siemens echt transparantie wil, zal ze open kaart moeten spelen tot op de laatste dollar. De staat betaalt meer dan 100 geestelijken waarvan het duidelijk is hoe zij op de betaalrol zijn gekomen. Minister van Binnenlandse Zaken, Bisa Marinus B. zegt daarnaast dat er in strijd met het staatsbesluit voor deze regeling is gehandeld. Uit een quickscan op zijn ministerie is gebleken dat er ruimte is voor 246 bezoldigde geestelijken in overheidsdienst, terwijl het huidige bestand ruim 660 personen omvat. U weet, we zijn dwars door alle ministeries bezig met quickscan. En daar hebben we inderdaad geconstateerd dat heel veel zaken niet conform het staatsbesluit dat is geslagen plaatsvinden. Ja? We hebben bijvoorbeeld in dat staatsbesluit is opgenomen dat er landelijk 243 of 246, houdt u mij dat ten goede, bezoldigde geestelijken moeten zijn. Op dit moment zitten we op 600 zoveel. Ja, in die 600 zoveel. En dus dat betekent we hebben meer dan 400. Ja, waarnaar we moeten kijken. Maar ook in datzelfde staatsbesluit staat dat ze tot hun 60ste moeten werken, want het zijn ambtenaren. En wanneer ze 60 zijn, kunnen ze een verlenging krijgen van nog 5 jaar op arbeidsovereenkomst. Op dit moment hebben we meer dan 70 die ouder zijn dan 65. Dus je hebt anderen die 70 zijn, we hebben gevallen van 80. Dus in principe ontvangen die mensen onrechtmatige financiële middelen van het ministerie. Dus ook daaraan gaan we kijken. En van die 660 kan het tot op heden niet verklaard worden hoe 110 zijn opgenomen in het bestand. Want we weten niet eens als ze geestelijke zijn. De minister zegt dat Bisa vanaf januari 2026 meer ordening zal brengen in het bestand. Men zal zich moeten registreren en alle documentatie overleggen. President Jennifer Siemens heeft tijdens de Belém Climate Summit in Brazilië een krachtige oproep gedaan aan de internationale gemeenschap om de financiering voor landen met veel bos en lage ontbossing, HFLD-landen, versneld toegankelijk te maken. Het financieren van klimaatactie is geen liefdadigheid. Het is een kwestie van wereldwijde verantwoordelijkheid en gedeeld voortbestaan, zei de president. Excellencies, ladies and gentlemen, it is an honor to address this important summit. First, I start with my sincere gratitude to President Lula for his warm hospitality and exemplary leadership in hosting this climate summit and for his transformative initiative, TFFF. Mr. President, Suriname has the highest percentage of forest cover in the world. More than 90% of our land is covered with rainforest. And this forest absorbs about 12 million tons of CO2 every year. We are recognized as a high forest and low deforestation country. However, that recognition alone does not improve our economy, as I stated during the UN General Assembly in New York.
As a state with a low-lying coast, where about 75% of our people live, we already experience the effects of sea level rise, but also in our interior, we have indigenous and tribal communities who also feel the effects of climate change. Flooding, biodiversity loss, and extreme weather events directly affect the livelihoods of vulnerable communities in our Caribbean region and undermine key economic sectors such as agriculture and tourism. The impacts of climate-related weather events are immense. We have witnessed the devastation caused by Hurricane Melissa in Jamaica, Haiti, and Cuba. Our hearts go out to the affected nations and communities, and we call on the international community to provide rapid and sustained assistance. But beyond emergency relief and media attention, and after the cameras are gone, these affected countries face long-term setbacks to their development that will take years to overcome. Climate change is already here, and it's a pressing and ongoing challenge. Like many developing countries, Suriname confronts fiscal and debt pressures that constrain our capacity to invest in climate adaptation measures so necessary to protect our people. This is our paradox. We remove carbon from the atmosphere, yet up to today have received no compensation for these efforts, for this contribution, which undermines our ability to keep our forests standing. These forests, after all, are standing on vast natural mineral resources. After long, arduous negotiations, the international community under the Paris Agreement agreed to provide financial support to countries that preserve their forests. Under Article 5.2 of the agreement, rainforest countries have the right to report their carbon removals. Once these removals are officially recognized, they may convert it into internationally transferred mitigation outcomes, so-called ITMOs, tradable outcomes that provide access to resource-based climate finance. However, Suriname and other countries are still facing difficulties accessing this financial mechanism. We have already accredited 4.8 million ITMOs, but in 2024, under this Paris Agreement, we submitted our net zero forest reference emission level, and that, which includes our net removals, has not yet been recognized by the UNFCCC. These financing barriers must be removed with urgencies. We look forward to the prompt registration of our ITMOs by UNFCCC Secretariat without further delay. Suriname has recently once more approved and submitted nationally determined contributions, NDC3, reaffirming our commitment to the Paris Agreement. And while we're standing here, our forest absorbs CO2. Compensation is necessary. Our national strategy sets a course for sustainable prosperity, using income from our natural resources, including responsibly managed oil resources, to diversify the economy, promote inclusive green growth, and preserve our forests. We therefore wholeheartedly recommend and support President Lula's visionary tropical forest finance facility, a concrete step toward equitable climate finance that recognizes the true value of standing forests and their global importance. We urge the international community to join this initiative. Mr. President, financing climate action is not charity.
It is compensation for nature services. It's a matter of global responsibility for humanity's survival. We call for predictable, long-term support for high forest, low deforestation countries and recall the Paramaribo Joint Declaration on Climate Finance Mobilization adopted in February 2019. Excellencies, we as global leaders have gathered here inspired by a common cause to act. We must start by endorsing the Belém Declaration on combating environmental racism, and after endorsement, we must implement our commitments. Suriname is already doing its part. We expect the major emitters to do theirs. Thank you. In haar toespraak, gehouden tijdens de openingssessie van de top op donderdag 6 november in Belém, benadrukte de president dat Suriname weliswaar wereldwijd het land is met het hoogste percentage bosbedekking, maar dat deze erkenning op zichzelf de economie niet versterkt. Wij verwijderen koolstof uit de atmosfeer, maar ontvangen geen enkele compensatie voor onze inspanningen. Dat ondermijnt onze capaciteit om onze bossen te behouden, stelde het staatshoofd. Het terrein waar de aanmeerstijger te Leonsberg op staat is ondanks negatief advies uitgegeven aan een individu. Die heeft aangegeven een aanmeerstijger voor schepen te willen bouwen. Dat zo'n stijger het geven, dat is dus in de vorige regeerperiode. Ik zou niet in detail kunnen treden daarop. Maar het feit is dat het wel is uitgegeven en ook als zodanig ingeschreven bij het MIGLIS. Dus gisteren, toen ik de informatie kreeg gisterochtend, heb ik dan informatie opgevraagd. Bleek dat het gaat om een steiger. En mij is medegedeeld dat alles wat met steigers te maken heeft, dat valt onder openbare werken. Dus ook dat terrein dat gekoppeld is aan zo'n steiger. Daarnaast zien we dat vanuit grondinspectie ook een onderzoek is gedaan toen de tijd, waarbij ze hebben gezegd, als openbare werken geen advies geeft, positief advies, dan moet het ook niet uitgegeven worden. We zien dat de aanvrager het heeft aangevraagd om een aanmeerstijger voor schepen te bouwen. Maar dat is ook gekoppeld aan wetgeving. Want als je zoiets wil doen, dan moet de maritieme autoriteit ook advies uitbrengen. En het advies van de maritieme autoriteit is negatief. Want er is een steiger die wordt gebruikt al decennia lang door mensen om personen over te laten steken. Dus het is niet verantwoord om dan een andere aanmeersteiger in de buurt daarvan te bouwen. Dus dat is als negatief. En op basis daarvan zou, zoals u het zegt, niet tot toewijzing overgaan moeten worden. GLIS is een zooggenerist, werken onafhankelijk. Maar er is een samenhang tussen uitgifte en GLIS. Dus we werken eraan om die relatie met alle actoren te stroomlijnen, zodat we dit soort gevallen niet meer krijgen. Zoals je zegt, er moet een checks en balances zijn. En wanneer we die stroomlijning hebben, waarbij met elkaar goed wordt afgestemd, wat de situatie, de plaatselijke situatie. Uiteraard, de grondinspectie is in feite de aangewezen dienst die daarover gaat. Maar als men dat toch overslaat, dan gaan we zeggen, dat is niet conform de procedures. En wanneer een uitgifte heeft plaatsgevonden buiten de procedures om, dan kunnen we overgaan tot zeggen, dat we zeggen het is nietig en het moet ingetrokken worden. Minister Stanley Suropaviro van Grondbeleid en Bosbeheer, GBB, zegt dat de uitgifte zal worden ingetrokken.
Dit besluit is al genomen, maar de manier waarop en op welk termijn moet nog worden vastgesteld. Er is volgens de bewindsman in strijd met de procedures voor uitgifte gehandeld, waardoor de gronden voor intrekking aanwezig zijn. Bestaat het constitutioneel hof, zeehof, eigenlijk nog wel? Dat is de vraag die kenners zich stellen volgens staatsrechtdeskundige Hugo Fernandez Mendes. Het zeehof heeft zich gepositioneerd als constitutionele waakhond van de grondwet en als cruciaal voor de rechtsstaat Suriname. Het constitutioneel hof functioneert eigenlijk sinds vorig jaar niet. Heeft een aantal besluiten gereed. Besluiten zijn nadat mensen klachten hebben ingediend over een wet die al dan niet in strijd is met de grondwet of met een bepaald verdrag. En daar kan het constitutioneel hof al vanaf eind vorig jaar geen besluiten over nemen, omdat het constitutioneel hof geen secretaris heeft. En dat heb je nodig als je een besluit uitbrengt. Dat is het eerste. En het tweede is dat het constitutioneel hof vanaf begin mei geen voorzitter meer heeft. En ook dat de termijn van een aantal leden eigenlijk is geëxpireerd. En vanaf dat moment, het is nu november, dus al bijna een jaar, functioneert het constitutioneel hof eigenlijk helemaal niet. En kunnen klachten, klachten die zijn ingediend en die tijdig moeten worden afgehandeld, die worden niet meer afgehandeld. Dus heel erg veel mensen vragen zich af, wat is er met het constitutioneel hof? Want het staat in de grondwet, er is een wet op het constitutioneel hof. De regering heeft beloofd, we hebben het nu over de toenmalige regering, dat de instituten niet worden ondermijnd, maar worden versterkt. En waarom is er dan geen secretaris benoemd, terwijl het al een aantal keren onder de aandacht van de toenmalige regering is gebracht? En waarom wordt niet tijdig voor de vervanging zorg gedragen? Want iedereen weet, 5 jaar geleden benoemd. Dus de termijn loopt op een bepaald moment af. En dan gaat het zoals het gaat. En het is heel wonderlijk. En toevallig is het zo dat vorige week het constitutioneel hof is toegelaten tot de internationale vereniging, congres heet dat, van constitutionele hoven in de wereld. Er is dus in Madrid een vergadering geweest vorige week, waar het constitutioneel hof werd toegelaten. En het is dan heel wonderlijk, ik weet ook dat er vragen gesteld zijn. Bestaat het nog? Ja, volgens de internationale vereniging wel. Hè. Het is ook heel eervol dat het constitutioneel hof wordt toegelaten. En het is natuurlijk dramatisch als zo'n ongelooflijk belangrijk instituut, dat zo belangrijk is geweest, bijvoorbeeld in het aankaarten van het feit dat de kiesregeling niet deugt en dat de Nationale Assemblée dus niet een reflectie vormde van de kiezer. Dat is een heel belangrijke functie, heeft het constitutioneel hof vervuld. Dat je dat belangrijke orgaan, die zoveel impact heeft gehad op een groot aantal maatschappelijke vraagstukken, positieve impact, zo belangrijk is voor de democratie en de rechtsstaat, dat het eigenlijk op deze manier het werken volstrekt onmogelijk wordt gemaakt, doordat geen benoeming plaatsvindt van termijnen die zijn afgelopen. En daar heb ik aandacht voor gevraagd in een artikel op Stanus, inderdaad. De regering die benoemt de leden van het constitutioneel hof. En daar heeft ook de DNA een rol in te spelen. Daar is een aantal keren op gewezen. Je moet erop hopen dat de regering, de leden die worden benoemd, dat de deskundigheid en de objectiviteit voorop staat. En voordat we in een discussie terechtkomen van ja, dat gebeurt in Suriname nooit, laten we wel beginnen. Laten we wel ons realiseren dat het 5 jaar geleden, toen het constitutioneel hof werd samengesteld, dat daar ook een hele discussie over is geweest. Dat iedereen vermoedde, ja, dit is benoemd toen door toen nog
de regering Bouterse. Die hebben zich ook met de amnestieregelgeving bezig gehouden. Dat zal wel niet goed functioneren. Nou, 5 jaar later kunnen we constateren dat de leden hun verantwoordelijkheid hebben genomen en gewoon op basis van de spelregels van het recht. Dus gelet op die korte historie die ze hebben, het is zeg maar 1 termijn, ga ik ervan uit dat alle politieke partijen vinden dat het Constitutioneel Hof inderdaad goed werk heeft geleverd en dat ze zullen zoeken naar vertegenwoordigers die echt in staat zijn en ervaring hebben en juridisch geschoold zijn en alleen maar naar de rechtsvraag kijken die voor ligt. Dus de huidige regering die zal hopelijk snel vervangers of leden gaan benoemen. En hopelijk gaan deze leden zich ook houden aan het goede voorbeeld wat het huidige Constitutioneel Hof heeft geleverd. Te weten, slechts op basis van juridische argumentatie besluiten nemen. De stand van zaken is dat het Zeehof het zonder voorzitter en secretaris moet doen en nu bestaat uit 2 of 3 leden die niet kunnen werken aan klachten. Het comité Reparatie Slavernijverleden heeft op woensdag 5 november 2025 een petitie overhandigd aan de regering. Dit gebeurde bij het kabinet van de vicepresident, waar vicepresident Gregory Rusland, tevens waarnemend president, het verzoekschrift in ontvangst nam. De overhandiging vond plaats in aanloop naar het bezoek van koning Willem-Alexander in december aan Suriname. Volgens het comité, onder leiding van voorzitter Armand Sunder, is het initiatief bedoeld om de thema's erkenning, excuses en herstel nadrukkelijk onder de aandacht te brengen. In de petitie vraagt het comité de regering te bevorderen dat vertegenwoordigers van de nazaten van tot slaafgemaakten en van de inheemse volkeren worden opgenomen in de commissie die zich bezighoudt met de voorbereidingen rond het koninklijk bezoek. Ook wordt verzocht om een rechtstreeks gesprek met de koning over mogelijkheden tot herstel. Waarnemend president Rusland gaf aan het streven van het comité volledig te begrijpen en te ondersteunen. Hij benadrukte dat de regering het onderwerp van groot belang vindt en dat president Jennifer Simons na haar terugkeer het gesprek hierover wil voortzetten met de betrokken organisaties om gezamenlijk te werken aan erkenning, reparatie en herstel van het slavernijverleden. Staatsolie heeft vandaag een productiedelingscontract ondertekend met Petronas Suriname IMP BV voor blok 9 en met Chevron Suriname Exploration Limited voor blok 10. Beide blokken bevinden zich in het shallow watergebied van Suriname. Chevron heeft al belangen in de offshore blokken 5, 7 en 42. Het bedrijf zal blok 10 exploiteren, waar het een belang van 30% heeft verworven. Petronas, Suriname en Qatar Energy hebben elk een belang van 30% en Paradise Oil Company, POC, een dochteronderneming van Staatsolie, heeft een belang van 10%. Chevron heeft een belang van 20% in blok 9. Petronas Suriname is de operator van het blok met een belang van 30%, POC bezit 30% en Qatar Energy de resterende 20%. Staatsoliedirecteur Anand Jagesar spreekt van een stap in de goede richting als het gaat om de offshore olieontwikkeling samen met internationale partners. De Nationale Assemblée van de Republiek Suriname heeft met diepe droefheid kennis genomen van het heengaan van Ronald Runaldo Venetiaan, voormalig president van de Republiek Suriname. Het parlement heeft Venetiaan 3 maal gekozen tot president, namelijk in 1991, 2000 en 2005.
De enige drievoudige president van Suriname werd geboren op 18 juni 1936 en is op 5 november 2025 overleden. Daarnaast heeft Venetiaan tweemaal zitting gehad als lid van de Nationale Assemblée namens de fractie van de Nationale Partij Suriname, NPS. Zijn eerste termijn begon in 1997. In 2010 nam hij wederom zitting, ditmaal in de oppositie. Op 27 oktober 2013 bedankte hij per brief als lid van het parlement. De familie zegt dat Venetiaan vooraf aan zijn overlijden uitdrukkelijk te kennen heeft gegeven geen staatsbegrafenis en ook geen begrafenis met staatszeer te wensen. De familie heeft dit laten weten aan een vertegenwoordiger van de regering die stelde dit te zullen respecteren. Aan de nabestaanden van wijle president Venetiaan betuigt de voorzitter van de Nationale Assemblée, Michael Adin, namens het parlement zijn oprechte deelneming en wenst hen veel sterkte, troost en kracht in deze moeilijke tijd. Mogen zijn nalatenschap van bezadigdheid en dienstbaarheid een blijvende leidraad zijn voor toekomstige generaties. Aldus voorzitter Adin in zijn eerste reactie. Woensdagochtend omstreeks 2 uur ontving het politiebureau Brownsweg melding dat bij het goudbedrijf Royal Hill ongeveer 250 illegale goudzoekers bezig waren met illegale goudwinning en de werkzaamheden aldaar verstoorden. Toen de wetsdienaren ter plaatse aankwamen, werd inderdaad een groep van ongeveer 250 illegale goudzoekers aangetroffen die bezig waren met goudwinningactiviteiten. Zij werden aangezegd de plaats te verlaten, waaraan slechts een deel gehoor gaf. De groep illegalen die de plek niet wilde verlaten raakte op gegeven moment verhit en bekogelde de wetsdienaren met stenen. Hierdoor waren de wetsdienaren genoodzaakt waarschuwingsschoten in een veilige richting te lossen en trokken zich op gegeven moment terug in afwachting op assistentie. De wetsdienaren namen, waar dat vanuit de zijde van de illegale goudzoekers er ook schoten werden gelost. Op een gegeven moment werd de aandacht van de wetsdienaren getrokken, daar een hunner met de initialen LE een schotverwonding opliep aan zijn linkerhand. LE werd aangehouden voor het overtreden van de mijnbouwwet en afgevoerd voor medische behandeling. Nadat hij medisch behandeld was, werd hij overgebracht naar het politiebureau. Dit is de tweede keer dat hij zich schuldig heeft gemaakt aan overtreding van de mijnbouwwet. Het wapen waarmee geschoten werd is niet gevonden. De politie heeft Anand Chotkan, directeur van het directoraat Veeteelt van het ministerie van Landbouw, Veeteelt en Visserij, LVVV, aangehouden. De aanhouding werd verricht door de unit strafzaken van het politiebureau Herman E. Goeding. Op zaterdag 18 oktober 2025 is door of namens het ministerie van LVV aangifte gedaan van verduistering van 100 schapen en runderen, een graafmachine, een tractor en een ATV, alle toebehorende aan de staat. Uit het voorlopige onderzoek is naar voren gekomen dat de verdachte in zijn functie als directeur veeteelt vanaf februari 2022 zonder opdracht of voorafgaande toestemming van het daartoe bevoegde gezag meerdere schapen en runderen, waaronder dekstieren, koeien en kalveren afkomstig van de staatsboerderij zou hebben verkocht. De opbrengsten daarvan werden niet afgestaan aan de staat. Daarnaast kwam naar voren dat de verdachte de staatsboerderij vermoedelijk zonder toestemming heeft verhuurd. Voorts bestaat het vermoeden dat Chotkan heeft gepoogd de staat op te lichten voor een bedrag van 86 miljoen Surinaamse dollar. Dit zou zijn gedaan door frauduleus zijn handtekening te plaatsen op een prestatieverklaring voor de levering van runderen uit Brazilië, terwijl de dieren niet waren geleverd.
Hierdoor stond het ministerie van Financiën op het punt het bedrag van 86 miljoen Surinaamse dollar over te maken aan de leverancier. Dit kon worden voorkomen door oplettend handelen van de Centrale Landsaccountantsdienst, CLAD. Die constateerde dat de runderen niet waren geleverd. Bij een doorzoeking in de woning van de verdachte werd een geldtrommel aangetroffen met daarin een groot bedrag aan contanten in Amerikaanse dollars, US-dollar en euro's. Dit geld werd in beslag genomen door de politie. Shotgun is na voorgeleiding bij een hulpofficier en na overleg met een officier van justitie in het belang van het onderzoek in verzekering gesteld. Het verdere onderzoek is in handen van de unit strafzaken van het politiebureau Herman E. Goeding. Suriname heeft met succes circa 1,6 miljard Amerikaanse dollar opgehaald op de internationale kapitaalmarkt. De operatie, begeleid door BofA Securities, Bank of America, maakt deel uit van een herfinanciering van bestaande staatsobligaties en markeert Surinames terugkeer op de internationale kapitaalmarkt. Hoewel de definitieve afwikkeling op 6 november wordt verwacht, wordt de transactie nu al gezien als een belangrijke stap in het herstel van financieel vertrouwen in het land. Volgens ingewijden betreft het geen nieuwe lening, maar een herfinanciering van de zogenoemde 7,95% cash PIK notes du 2033, uitgegeven na de schuldherschikking van 2023. Beleggers konden hun bestaande obligaties tenderen, aanbieden voor terugkoop tegen een vaste prijs van $1002, 50 cent per dollar, 1000 nominale waarde. De opbrengst van de nieuwe obligatieuitgifte wordt gebruikt om oude, duurdere schulden af te lossen. Daarmee verschuift de regering haar betalingsverplichtingen naar een latere periode wanneer Suriname naar verwachting meer inkomsten uit de oliesector zal ontvangen. Het doel is helder: verlichting van de druk op de begroting in de komende jaren zonder extra schulden toe te voegen aan de totale schuldpositie. Een hoge regeringsbron benadrukt dat de operatie bedoeld is om ruimte te creëren in de financiële ademhaling van de staat. Suriname koopt dus geen tijd om te lenen, maar tijd om te groeien. Bestuurslid Krishnadat Jurawan van de Stichting voor Bosbeheer en Bostoezicht, SBB, legde uit waarom hij naar de rechter is gestapt in het conflict tegen de directeur. Hij vindt dat Ravenberg alle regels en statuten van de SBB aan zijn laars lapt. Volgens Jurawan probeert Ravenberg ook de president te misleiden. De directeur is veroordeeld tot het aanbieden van openbare excuses aan Jurawan. Verder gaan we een van deze dagen aantal zaken publiceren met onderliggende stukken, waarbij duidelijk zal blijken hoe deze directeur zaken verdraait en manipuleert om een andere perceptie te creëren binnen de gemeenschap. Ik had eens gezegd, deze directeur, hij doet precies het tegenovergestelde van wat hij zegt. Dus deze dingen gaan we duidelijk maken ten aanzien van, hij haalde, en dit neem ik hem heel ernstig kwalijk, in een gesprek met ABC, ik dacht op 31 oktober, haalde Ravenberg aan. Hij maakt de vergelijking van het ontheffen van recentelijk de voorzitter van de Bond Suprayen en een dame, mevrouw R. Gobin, die vorig jaar is ontheven. En daarbij maakt hij opmerkingen dat wij zouden opkomen omdat Siu Gobin Hindustan is en
Suprayan Creole is, deze zaken dient niet een directeur om zulke zaken aan te halen. Het is triest, dit zijn zeer gevaarlijke uitlatingen. Is echt niet bevorderlijk voor de goede samenhorigheid bij de SBB. Het is zo namelijk dat Ravenberg toestemming had van het bestuur, niet van mij, van het bestuur om de heer Suprayan te ontheffen, aangezien Ravenberg aangegeven had dat als voorzitter van de bond je geen woordvoerder van SBB kan zijn. Hij zou dan de belangen van SBB niet op de juiste manier behartigen. Daardoor heeft het bestuur ingestemd dat hij die persoon mag vervangen. En in tegenstelling tot Reshma Siogobin, zij werd, maar laat me ook dit hierbij zeggen, ten aanzien van ontheffing van de heer Suprayan. Het bestuur verwacht dat het wel conform de regels moet gebeuren. In de zin van dat hij in gebreke gesteld wordt en dat hij mogelijkheid krijgt om te verweren. Kennelijk is dat niet gebeurd. Dus ik zie dit ook als een ontheffing die niet correct is. In tegenstelling tot Siogobin, zij is staande een vergadering ontheft. Dat is onmogelijk. Is gewoon onmogelijk. Dat je staande een vergadering een staffunctionaris ontheft. Volgens Jurawan blijkt uit het vonnis dat de beschuldigingen tegen hem onrechtmatig zijn. De directeur zou uitlatingen in de media gedaan hebben waarvoor geen bewijzen zijn geleverd. Ravenberg had Jurawan beschuldigd illegale houtblokken op te kopen en te verwerken. Het bestuurslid zegt binnenkort een publicatie te doen met alle onderliggende stukken, waaruit zal blijken wie de waarheid vertelt en wie niet.